Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Verstraeten Tuin. Nick start met vasten, Joost geeft snoeitips voor de hazelaar en In gaat naar Hithouse. We gaan dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg met alles over kunst, cultuur en lifestyle in onze eigen regio. En vanavond zijn aangeschoven Nick, In en Joost. Welkom, fijn dat jullie er zijn. Nick, ik start bij jou. De vaste tijd is weer begonnen. Carnaval zit er weer op. Ja. Gisteren begonnen met als woensdag het Astenkruisje gehaald. Heb je het Astenkruisje gehaald? Nee. Maar inderdaad, de vaste tijd is begonnen. 46 dagen vasten. In principe is het dan netto 40 dagen. De zondagen die tellen dan eigenlijk niet mee. Maar richting Paas inderdaad de vaste tijd, ja. Maar doen mensen dat nog tegenwoordig? Ik vraag het me af, want vaste tijd staat eigenlijk voor minder eten, onthouding. Ja. Tegenwoordig is daar minder social media bijgekomen en minder luxe. Dus in die zin is het wel vaste. Je iets meer ontzeggen, ja. Iets meer. Is alles iets minder. Ook iets waar jij bewust mee bezig bent? Jij doet het eigenlijk het hele jaar, of niet? Nou, dat valt wel mee, maar ik weet wel dat we vroeger als kind hadden we een snoeptrommeltje. En alles wat je kreeg, dat deed je in dat potje. En dan had je na 40 dagen een hele trommel vol. Dat doe ik ook al lang niet meer, moet ik eerlijk zeggen. Maar je kunt natuurlijk ook vasten in de vorm van detoxen. Dat is natuurlijk heel erg hip. Hè? Dat je een tijdje geen koffie drinkt. Dat je een tijdje geen suiker eet. En dat je dan je letterlijk gaat ontgiften. Ja. Ze zeggen ook, door in de vaste tijd je iets kleins te ontzeggen, leer je wel iets meer door te zetten. En genieten van wat je dan straks wel hebt. Mm-hmm. En ook leren om een keer nee te zeggen. Ja. En wat ga jij jezelf ontzeggen, deze vaste tijd? Daar heb je weer diezelfde vraag. Hè? Ja. Ik weet het niet, nee. Wat zou ik moeten ontzeggen? Misschien minder luxe, ja. Zeg het. Een bewust leven, bewuste keuzes maken. Oké. Joost, jij gaat het met ons hebben over wortelopschot. Ik moet eerlijk bekennen, ik weet niet wat het is. Kun je dat even toelichten? Misschien ken je die lindenbomen of populieren bijvoorbeeld. Mm. Nou, we hebben al een schitterend plaatje op de achtergrond. Dit is bijvoorbeeld een lindenboom. En we hebben eigenlijk het traditionele boompje. Stokje in het midden, bolletje bovenop. Ja, en dit groeit daaronder vanaf de wortels. Dat hoort er eigenlijk niet. Dat is eigenlijk niet zo charmant. Dus we hebben een filmpje gemaakt wat je er tegen kan doen. Nou, Joost geeft ons de tips. We staan hier naast een linde met wortelopschot. Zie je hier staan. Als de boom iets wil compenseren, bijvoorbeeld dat hij meer bladeren nodig heeft voor bladvolume, dan maken ze regelmatig wortelopschot. Je ziet het vooral veel bij lindes, bij acacia's, maar ook bij fruitbomen in de tuin, zoals bijvoorbeeld bij de kers. Als een kind een boom tekent, dan wortelopschot, dan staat er eigenlijk nooit op. Je ziet altijd een keurig rechte stam en een bolletje boven. Dus gaan we proberen om het eigenlijk netjes zoals een kind een boom tekent, om dat ook weer terug te brengen. Je kan het doen door natuurlijk het opschot af te zagen. Het nadeel is dan dat er eigenlijk onder dat puntje dat je afzaagt, dat daar nog knoppen zitten en dat die daar weer uitloopt. Dus dit moet je eigenlijk een beetje ruw doen en het beste gaat het met een schop. Door stevig te houden met een scherpe schop kan je het wortelopschot eraf krijgen. En als je het een beetje ruw doet, dan hou je de nieuwe knoppen gelijk er vanaf en loopt hij niet opnieuw uit. Om de boom nou net nog even wat mooier te krijgen, halen we ook gelijk de zijtakken eraf. Dat kan je doen met een scherpe zaag. En als al het wortelopschot en het stamschot eraf is, hebben we weer een mooie boom. Nou Joost, is dit nou ook echt de tijd van het jaar om dit te snoeien of kan dat het hele jaar door? Er is een groot voordeel. Als je het plaatje op de achtergrond ziet, dan zie je dat de blaadjes aan zitten. Dan heb je eigenlijk niet zo goed overzicht erover. En als die bladen eraf zijn, kan je gewoon goed zien waar moet ik nou eigenlijk die takken weghalen. Heel mooi, goed.
weer een mooie tip. Ik kom daar weer bij je terug voor de volgende tips. Joost, is het voor de plant dan de weg van de minste weerstand? Dat het makkelijker is voor die plant? Het is inderdaad makkelijker. Een plant wil zoveel mogelijk bladvolume, zoveel mogelijk bladeren hebben. En daardoor krijgt hij energie en daardoor kan hij voortleven. En bovenin de boom, dan lukt het dan eigenlijk niet. Dus vanuit de wortels, dan schiet hij uit. Dus de minste weerstand, ja. Ja. Weer geleerd. Weer een mooie aanvulling. Ja. Yes. In, jij wilt iets vertellen over HIT. Is dat een nieuwe sportvorm of kennen we dat toch al langer? Nou, het is eigenlijk een hele oude sportvorm. Hij komt eigenlijk misschien wel van oorsprong voor dacht uit Japan, maar hij wordt in ieder geval veel toegepast bij de topsport. En HIT staat voor hoge intensiteit training. Officieel is het HIIT, dus er zit nog een hoge intensieve intervaltraining bij. Dat is eigenlijk de officiële definitie. En ik zag een berichtje voorbij komen op social media over HIT House. Dat wordt dus de naam van de nieuwe sportschool. En ik was natuurlijk geïnteresseerd, omdat ik denk, ja, dat is een trainingsmethodiek. Hoe ga je dat nu wegzetten in de markt? En daar zijn we op bezoek geweest en zij gaan het uitleggen. Dus gaan we naar mijn kijkje bij HIT House in Meijel. Ik ben altijd in loondienst geweest, maar mijn grote passie en hobby is sporten op hoge intensiteit. En ik zat niet helemaal lekker meer in mijn huidige werkrol. En afgelopen zomer ging ik eigenlijk voor het eerst borrelen met het idee om eens voor mezelf te starten. En een sportschool, een laagdrempelige sportschool met hoge intensiteit trainingen te gaan starten. Ik ben zelf in het dagelijks leven fysiotherapeut, vooral op ouderen gericht, ben geriatrie fysiotherapeut. En nu ga ik samen met Erwin hier HIT House openen. Wij gaan hoge intensiteit trainingen geven, hier dus in huis, maar laagdrempelig. We willen eigenlijk, iedereen zou hier van de straat moeten kunnen plukken en zou hier op een hoge intensiteit, op zijn of haar niveau, mee moeten kunnen doen. Je ziet hier op de achtergrond ook kettlebells, dumbbells. Dat zijn verschillende oefeningen die wij gaan gebruiken. Dus er zit een krachtcomponent, een conditiecomponent en bij ons train je in een HIT-training je volledige lichaam op hoge intensiteit. Oké, maar voor de kijker, wat is dan het verschil tussen jullie en dan een traditionele sportschool? Ja. We doen hier alleen in groepsverband trainen. En dat doen we bewust. We willen laagdrempelig maken. En ik denk dat groepsverband, zeker op hoge intensiteit trainen, dat motiveert elkaar. En daardoor stimuleer je ook elkaar om net die paar procent extra te geven. En dus op een leuke, gezellige manier, maar toch op hoge intensiteit. We gaan ook specifiek lessen aanbieden voor 60 plus. Daar ga ik vooral op richten. Ook vooral mijn affiniteit die ik heb met ouderen. Dus die gaan we 2 keer in de week gaan we daar in ieder geval mee starten. Dat die ook de mogelijkheid hebben om met elkaar in groepsverband te gaan trainen. Oké, en jullie noemen expliciet groepsverband en je zegt ook voor iedereen. Jullie willen het heel laagdrempelig maken, maar wat betekent dat dan, die laagdrempeligheid? Wij denken zelf dat niet iedereen zich altijd heel prettig voelt in een gewone sportschool in het dagelijks leven. Dus hier kunnen mensen gewoon in groepsverband lekker een uur de oefeningen doen. Ze kunnen daarna nog, willen we dat ze een bepaald groepsverband creëren, dat het laagdrempelig is, dat ze daarna nog een kopje koffie of een glaasje thee hier kunnen drinken. En dat ook iedereen op zijn niveau de oefeningen kan uitvoeren. Dus ik heb bijvoorbeeld een voorbeeld, opdrukken. De ene kan dat heel goed op de knieën, de andere doet echt de juiste vorm uitvoeren. Maar daarin gaan Erwin en ik geven dan die tips van voor jou is het haalbaar om dit te doen en de andere doet op dat. Dus dan iedereen op zijn eigen niveau kan dan hierop instromen. En dan mogelijk met verbetering kunnen we de oefeningen moeilijker maken. We zien hier dat je nog volop bezig bent. Wanneer kunnen de geïnteresseerden hier terecht? Wanneer gaan jullie open? Klopt, we hebben pas een week ongeveer de sleutel en hard bezig. 24 februari op een zaterdag houden we de open dag en vanaf 1 maart is het hier echt geopend. Nou, dat ziet er intensief uit. Heb je ook een trainingje meegepakt in? Nou, ik ging even aan die oefening met het duwen, want dat vond ik wel heel interessant. Want dat zie je niet heel snel bij een sportschool. Maar zij zoomen in op functioneel bewegen. En dat doen ze op een laagdrempelige manier. En ook dat het coördinatief niet zo moeilijk is. Dus dat het echt voor iedereen te doen is. Want normaal is een hoge intensiteit trainen is
ja, dat moet je echt goed doen in de juiste techniek, want anders krijg je blessures. Ja. En daar gaan zij op sturen en daar willen ze ook echt alleen maar groepstrainingen. Ja, of personal training, maar je kunt daar niet met een pasje zeg maar, naar binnen lopen en dan zelf je training gaan doen. Dat is niet de bedoeling. Ja. En ze hebben ook nog een sociale component, dus dat ze zeggen, we willen echt een community opstarten. Dus dat je met een groep gaat trainen en dat je daarna ook de gelegenheid hebt om samen nog een kopje koffie te drinken. Dus daar is heel goed over nagedacht. Ja, ambitieus ook. Wat mij dan altijd opvalt, hè, dan zeggen ze ook voor 60 plus hebben ze dan lessen. Hè? Maar dan denk ik, ja, als je dan wat ouder bent, dan moet je dan tegen zo'n jonge gast, je ziet het hier, dan weer opboksen. Hè? Dan denk ik van, ja, zet eens een ouder iemand voor de klas die dan les geeft. Dan heb je tenminste een voorbeeldfunctie. Ik geloof dat jij een solliciteren bent. In de kant. Toch? Ja, hartstikke fit. Ja, daar zit wel een punt in, vind ik. Ja. Ja. Kijk, bij deze. Ja, bij deze kun je solliciteren als ze genoeg groepen hebben. Nee, maar het is wel zo, ja. Nou, je wil je identificeren met jouw doelgroep, maar ja, zij willen het in ieder geval al anders aanpakken. Daar komen geen bodybuilders en stoere jongens met zo'n armen en die daar nog groter willen. Dat is niet de bedoeling. Nee, het is heel laagdrempelig voor iedereen. Echt voor iedereen. Ja, nou, mooi. Heel mei alweer fit, hè, van de zomer. Jazeker. Ja. Nick, jij ging in Venlo langs. Ja, want Hans Reinders, hè, de beeldhouwer, die zit al 50 jaar in het vak. En zolang als hij zich kan herinneren, zit hij eigenlijk al in het vak en wilde hij dit worden. Wauw. We gaan kijken. We hebben er beelden van. Het begon eigenlijk al toen ik klein was. Toen ik klein was, we hadden toen een piano, we hadden muziek en al die dingen meer. En dan, als mijn broer in de kamer ging spelen op de piano, dan pakte ik een boek uit de kast en dan ging ik erin kijken. Toen was ik 6, 7 jaar, onbewust. En later nog heb ik dat kunnen reconstrueren, waar het een boek van Michelangelo. Kijk, maar het proces als zodanig is wel lekker. Je kunt je er gans aan geven. En, wat ik wel eens gedacht heb, ik zeg dat ook wel tegen de cursist, als ze het houden bus en dan wil ze heel hard houden, dan moet ze altijd aan iemand denken, dat ze haat. En dan is dat zo lekker. Dan is dat zo lekker, daar krijg je gewoon energie van. Nou, af en toe doe ik dat ook. We hadden een heel groot gezin. Maar cultuur speelde wel een grote rol bij ons. Het ganse huis, zeker de gangen en de kamers, waren vol gehangen, vol met schilderijtjes en tekeningen. Dat was fantastisch. Mijn pap en mijn mam hielden alle twee heel erg van kunst. Vind je dat hakken ook lekker? Ja, ja. Kan ik orenlang door laten gaan. Ik kan nog kappen met de ogen dicht. Ik hou me niet op de vingers. Dan krijg je oog-handcontact. Dus ik kan met de ogen dicht en dan kan ze gewoon kappen. En dan voel ik wie ik moet kappen. Maar wat gebeurt er dan? Is dat meditatief? Is dat Ja. Dat zijn die extraatjes. Dat het beeldhouwen als het ware, die ook nog in de geeft energie af, maar ik is het ook weer terug. Van het beeld? Ja. En dan creëer ze als het ware voor zichzelf een soort balans. Dit. En dat vind ik eigenlijk wel spannend. En dan kan ze orenlang doorgaan. Want ik eet ook niet, ik drink ook niet, ik kan rustig een uur of 6, 7, 8 uur kan ik aan zo'n beeld werken. Dan vergeet ik alles in mijn geer. Toen vroegen ze mij al op de lagere school, de eerste klas van de lagere school, en wat wil jij later nou worden, Hans? Ja, ik word kunstschilder. Kunstschilder? Ja, waarom niet? En toen heeft mijn moeder me enorm gestimuleerd. En terwijl die door vroeger in de 50 jaar zo te streken achter de streekplank, en ik zo te tekenen aan de tafel, dan zei mijn moeder, ga door jongen, ga door jongen. Die stimuleerde me.
Dat is wel geweldig. Ja, soms moet je gewoon nuchter zien. En niet romantisch denken, nee, gewoon zakelijk. Wie kan zo makkelijk mogelijk, zonder dat er muur van weer, orenlang door aan kan werken. En dat ik uiteindelijk een resultaat zie. Dat is uiteindelijk het doel van het beeldhouden. Dat ik iets overhaalt van waar ik mijn gevoelens in gestopt heb. Dit is eigenlijk een beeld wat ik al een hele tijd heb, waar ik steeds geen oplossing voor vond. En eind deze dag dacht ik gewoon zo doen. En ik ben dat ritme nog aan het gaan versterken, dus ik heb er nog wat meer lijnen in gezet. Die had ik er eerst niet. En daardoor vind ik het langzaam best wel een ritme- en bewegingbeeld. Gewoon een abstract beeld van beweging. Gewoon beweging. Niks anders. Gewoon simpel. Knap, hè? Gewoon simpel, zegt hij dan. Ja, ik heb hem leren kennen toen met Balensteen Goed. Toen dacht ik, hoe krijg je het voor elkaar? En sowieso, ik bedoel, iets opbouwen, dat lijkt nog makkelijk. Maar iets ergens vanaf halen, dat je dan per ongeluk iets te veel eraf haalt, dan heb je natuurlijk meteen een probleem. Kun je er niet meer aanplakken. Kun je er niet meer aanplakken. Dus in die zin vind ik die kunst echt bewonderenswaardig. Ja. En zo kunnen die achtergrond, kijk eens, dat is dat lijkt wel uit één stuk zelf. De golven van de Maas, hè? Ja, en Venlo. Lijkt gewoon uit één stuk. Heel knap gedaan. En dat het relief erop, hè? Mm-hmm. Ja. Ja, heel knap gedaan. Mooi. Heel mooi gedaan. Joost, jij gaat ons iets bijbrengen over het snoeien van de hazelaar. En Joost laat ons in zijn filmpje zien hoe dat moet. We staan hier naast een hazelaar. Een hazelaar werkt eigenlijk prima in je tuin. Hij heeft mooie katjes, heeft eigenlijk mooie sierwaarden. In Nederland groeit hij ook gewoon in het bos. Enige nadeel is, hij wordt zo groot. Je kan het wel hier al zien. Je hebt hier dikke en eigenlijk dunne takken. En de dunne takken, dat zijn de jonge takken. Dikke wat oudere. En als we tussen eens in de 3 tot 5 jaar de dikke takken eruit snoeien, dan houden we eigenlijk een mooi exemplaar over. En het makkelijkste snoeien is dat met een zaagje. Om de hazelaar onder controle te houden, zaag je de dikke takken er eens in de 3 tot 5 jaar uit. En hier zie je een voorbeeld. Hier loopt hij weer gewoon netjes uit met dunne takken. De hazelaar, veel voorkomend in de tuinen hier in de regio? Tuinen staat hij wel regelmatig, eigenlijk in wat ruigere tuinen. Maar hij staat ook gewoon in de natuur. Of langs de wegen is hij wel eens aangeplant. En ja, je ziet hem op de achtergrond, hij heeft nou die mooie katjes. Dus is hij eigenlijk goed aan te herkennen. En sommige mensen die kunnen hem zelfs met de ogen dicht herkennen. Er zijn best wel veel mensen allergisch voor een hazelaar. Oh ja? En dit is weer de tijd. Ja. De katjes, het stuifmeel. En dat heeft dus hetzelfde effect als hooikoortsklachten? Dat is een vorm van hooikoorts, ja. Okay. Ja. En je hoeft met het snoeien niet te letten op een mooie kruin. Ik bedoel, dat maakt voor de hazelaar niets uit, hè? Als je het goed doet, echt die dikke takken eruit haalt, blijven de dunne over. En die hebben zelf al een plekje gekozen dat het eigenlijk een mooie bol is. Oh, dus hij blijft wel mooi. Dat doet de natuur gewoon helemaal zelf. Ja. Nou, dus daar kun je dan ook weinig fout aan doen. Ja, je kan er een heleboel fouten aan doen. Maar als je gewoon alleen de dikke takken er eens in de 3 tot 5 jaar uit haalt, krijg je gewoon een nette struik. Komt het helemaal goed. Nou, mooi. Dankjewel. Iedereen is het jaar weer begonnen met goede voornemens. En nou, rond deze tijd dan zijn heel veel goede voornemens alweer gestrand. Hoe hou je dat nou toch vol? Ja, daarom heb ik hem even op de agenda gezet. Ja. Want, hoe is het bij jullie? Heb je goede voornemens? Nee, ik begin er niet aan. Nee, want ik weet toch dat het, die voornemens die er dan zouden moeten komen, die heb ik dan toch al geprobeerd of gedaan. En die pijldatum van 1 januari, nee, dat zit er bij mij niet in. Nee. Oké. Nee. Nou ja, ik besluit me daar wel bij aan. Ik heb niet zoveel met 1 januari. Dus ik ben met mijn man in september al begonnen met trainen. Dus wat meer bewegen. En dat houden we nog steeds vol. Dus. Ja. Nou, dat is eigenlijk wel het belangrijkste. Als je zegt, wat tips om het goed vol te houden. Stel realistische doelen. En maak die doelen ook zo concreet mogelijk. Ja, want ik ga meer bewegen of ik ga sporten, want ik wil afvallen. Ja, dat zijn allemaal hele brede begrippen, maar hoe dan? Ja, dus hoe concreter dat je iets doet
En maak de stapjes klein, bouw het rustig op. We hebben hier een mooi lijstje bij jou op de achtergrond waar staat bij hoe dat je het beste kunt voornemen. Hè? Dus dat je die realistische doelen, kleine doelen, rustig opbouwen. Ook niet te veel tegelijk. Dus je gaat niet afvallen en meer bewegen en stoppen met roken en minder alcohol en noem maar op. Dus pak gewoon 1 voor 1 aan. En vaak is 1 goed voornemen dan alweer een vliegwiel voor de volgende goede leefgewoonte. En om het voor de mensen wat makkelijker te maken heb ik 2 voorbeeldjes van goed bewegen. Die je eigenlijk heel klein kunt doen, heel kort. Als je die een paar keer per dag doet, dan kun je ze dan heb je daar al veel gezondheidseffect van. Vooral ook qua mobiliteit. Dus mensen denken altijd groot. Hè? Oh, ik moet meer bewegen, ik moet 1 uur naar die sportschool. Of ik moet 1 uur gaan hardlopen. Of ik moet 1 uur dit. Nou, wandelen is ook al heel goed natuurlijk. Wandelen is supergoed. Zeker als je af en toe de versnelling erin bouwt. Hè, van even die armen inzetten, even die hartslag omhoog. Is super. Ik zeg altijd, je kunt beter 3 keer in de week 20 minuten gaan bewegen dan 1 keer in de week een half uur. Dus hoe vaker dat je het per dag doet, al is het maar kort, dat is qua gezondheidseffect het beste resultaat. Ja. Nou, we gaan even kijken naar jouw beweegtips. I wanted to do an updated version of the Tib raises because the one I did originally, my back was against the wall. And I think it's better if just your butt's against the wall. I try to do 2 sets of 25, and I'm trying to just pull the top of my foot up towards my shin. This was out of Ben Patrick's Knee Ability Zero, and he credits it with help strengthening his knees. I've also been doing it over the last few years, and my knees feel remarkably better than they used to. In, waarom deze 2 tips? Ja, bij de eerste zag je dat iemand vanuit de grond doet opstaan. Ik heb hier al eens eerder aan deze tafel verteld over de trend floor living, dus op de grond leven. Elke keer als je opstaat, dan gebruik je ontzettend veel spiergroepen, want je moet tegen de zwaartekracht inwerken. Dus je hebt, zonder dat je het ergen hebt, ben je ontzettend in beweging en activeer je heel veel spieren. Okay. De Japanners zijn niet voor niks zo lenig en slank en sterk, want die doen alles op de grond. Die tweede oefening die heeft te maken met het feit dat je door die oefening te doen, hij lijkt heel simpel. Ja. Als je goed keek, dan zag je ook dat hij alleen met zijn bellen tegen de rug leunde, dus niet met zijn hele rug. Dus alleen met de bellen. En hoe verder dat je je voeten van de muur afzet, hoe zwaarder die wordt. En dan ga je je tenen optrekken. Dat is heel goed voor je loopspieren en ook voor de balans. Dus dat is gewoon een hele eenvoudige oefening. Als je die een paar keer per dag 2 of 3 minuten doet, dan... En uiteindelijk kun je hem ook zonder steun doen. Ook nog. Nou, heel moeilijk om wordt die wel wat lastiger? Het kan natuurlijk wel. Kijk. Dat je niet achterover kukkelt. Dat je niet... Nou, ik liggen we allemaal hier. Dat is niet de bedoeling. Ik heb zou het met platte schoenen doen? Ja. Dat is ook wel iets handiger. Ja, dat is iets handiger. Maar deze zijn veilig. Je kunt ze prima doen. En de manier van opstaan vanuit de grond, dat mag op allerlei manieren. Wat jij aan kan en wat goed voelt. Dus kleine dingetjes doen en dan steeds een stukje opbouwen. Ja. En verdelen, verspreiden over de week. Ja. Belangrijkste tips. Die knopen we in de oren. Nog iets. Zo'n voornemen, wordt dat niet altijd tijdens een borrel genomen? Ik bedoel, oudejaarsavond, dan komen die goede voornemens of de voornemens. En dan denk ik, ja, tijdens een borrel wordt die ook ooit met nuchter verstand genomen? Nee, natuurlijk niet. Want juist die met die borrel, van, je proost. Ga de marathon rennen. Ja,
dat, hè? Of de Kennedy Mars of zo, ja, dan weet je al, de dag daarna worden ze wakker, dan weten ze niet eens meer dat ze het gezegd hebben. Ja, maar daarom dat lijstje met die tips, die allerlaatste was eigenlijk de belangrijkste. Spreek je doel uit, spreek je goede voornemen uit, zoveel mogelijk mensen. En dan zelfs met een flinke borrel op. Er zijn heus nog mensen die het zich herinneren. Dus en die je erop aanspreken. En die je erop aanspreken. Ja. Actie. Tegenwoordig is het wel, Nick, als je het dan met een borrel opdoet. Ze staan bijna allemaal met een telefoontje. Hè? Dus ze kunnen misschien achteraf wel nog bewijs leveren. Dat klopt. Maar ja, je wilt ook dat jaar, hè, het komende jaar wil je ook gelukkiger worden. En vaak is het dan, na 6, 7 weken, hè, in die periode dat we nu zitten, word je misschien wel ongelukkig doordat het weer mislukt is of dat je je dingen niet gehaald hebt. Ja, tuurlijk. En daarom zeggen we, doe het klein, hou het behapbaar en zorg dat je het in je dagelijks levenpatroon gaat inbouwen, zodat je het gewoon structureel vol gaat houden. Hele mooie tip. Dankjewel. Nick, het voorjaar komt eraan. De zon begint weer wat meer door te breken. Hè? We krijgen weer langzaam die voorjaarskriebels. Hoe kun je nou dat voorjaarsgevoel ook een beetje in je huis, in je interieur doorvoeren? Ja, je weet het zelf. Hè? Je gebruikt vaker een dekentje op je bank 's avonds, wanneer het koud is. Het is wat rommelig, wat somber allemaal. Gooi de dekentjes weg en pak wat nieuwe kussens. Dat verandert de zaak al heel erg. Pak wat lichtere kussens en stem het wel een beetje op elkaar af. En een vliesdekentje of een mooi dekentje kan toch allemaal wel. Maar pak het dan een beetje in een lichtere kleur, in een zonnige kleur. En match het een beetje allemaal. Niet een rommeltje van alles. Doe wat minder, maar stem het een beetje op elkaar af. Ook de verschillende materialen kun je toch een beetje op elkaar afstemmen. Ik bedoel, hou het een beetje in de natuurtinten, in de zand, de kleuren. Zodat wanneer de zon naar binnen schijnt, dat je dan jezelf ook een beetje waant van ik zit in de zon. Heb je een lege plek in de kamer, pak wat grote planten. Pak bijvoorbeeld een strelitzia. Is niet goedkoop, maar je hebt er heel veel profijt van. En dat is de eye-catcher. Dat is de eye-catcher, zeker. En heb je daar geen plek voor, maak dan een groepje met wat kleinere planten. En zo haal je dan ook wat zuurstof in huis. En hier zie je een voorbeeld van less is more. Pak wat kleuren die je bij elkaar pakken. En gooi oude rommel weg. Hou het wat rustig allemaal. Pak ook een lege plank. Er is helemaal niks mis mee. Maak het niet te druk. Het schept rust. En dan laat je ook zien van, kijk, en dit is natuurlijk ook heel mooi. Je hebt een shutters. De zon schijnt een beetje binnen. Een prachtige combinatie. En dit zijn kussens van Claudi, Nederlands merk. Rustig. Ze zijn niet goedkoop. Maar als je dit in huis hebt, dan word je een hele zomer vrolijk. En dan gooi je je deuren open. Het is eigenlijk een verlengstuk van je mooie terras naar jouw mooie interieur. Ja, heel sfeervol, mooi. Ja. Ja, maar Nick, het begint het eigenlijk niet als je zegt of het voorjaar voorkomt. Ja. De grote schoonmaak. De voorjaarsschoonmaak. Oh ja, doen mensen dat nog? Ja, weet je, waarom een schoonmaak? Ik bedoel, vroeger had je denk ik de bedsteden waar nooit geen luchtje bij kwam. En tegenwoordig heb je allemaal ventilatiesystemen. Het wordt allemaal gelucht. Ik kan me niet voorstellen dat in het voorjaar een slaapkamer muf ruikt, de schimmel aan de plafonds zitten. Ik bedoel, dat is toch niet meer de grote schoonmaak. Yes. Alle matrassen naar buiten. Ja, niet meer op die manier, maar er zijn toch wel mensen die krijgen in het voorjaar, die krijgen echt weer de kriebels om aan de gang te gaan. Ja. Ieder jaar zie je het weer. Ze komen uit alle hoeken en gaten. Bijvoorbeeld bij het gemeentelager, het Milieupark is hartstikke druk. Iedereen sleept alles zijn huis uit, poetsen. Volgens mij bestaat er nog steeds niks. Maar het kan ook voortkomen uit de coronatijd. De maakten mensen het binnen gezellig. Ze kochten maar interieur en spullen om het thuis wat gezellig te maken. En die spullen willen ze nu allemaal kwijt. Denk ik ook dat dat een reden kan zijn. Weg ermee. Ik ben naar buiten gekeken. Ja, en door een klein beetje vernieuwing, want accessoires, heb je toch weer een beetje een ander huis. Ja, tuurlijk. Ja. En misschien kun je wel een rouleersysteem, want ja, als je kijkt naar duurzaamheid, is het natuurlijk niet heel duurzaam. Maar als je steeds alles weg te gooien en iets nieuws te kopen, misschien wou je nog een ruilsysteem. Volgende keer zetten we alles op tafel. Ja. En dan, misschien heb jij dit jaar alles groen en jij alles rood en dan wissel je om en dan schuiven we alles door. Ja. Nou, wie weet. Ja. Dankjewel, Nick. Dus dat was het. Ja. Doe er iets mee. Dank je. Joost, jij hebt nog de plant van de maand voor ons meegenomen. Een hele duurzame plant. Zet hem in de grond, geef hem water. Je kan jaren vooruit in. Je hoeft niks mee te doen? Nee, je hoeft niet te circuleren of iets dergelijks. Een cornoelje, een Cornus Mars specifiek. In het filmpje bloeide die nog niet helemaal. Nu heb ik hem hier bloeiend op tafel, schitterend geel. Ik denk dat we best even het filmpje kunnen kijken. We gaan kijken. Onze plant van de maand is de Cornus Mars. In het Nederlands is dat de cornoelje. Cornoelje is een geslacht met ongeveer 60 verschillende soorten. Heel veel mensen kennen de Cornus
Sanguineum wel, deze rode. Maar vandaag hebben we de Cornus Mars. Cornus Mars die bloeit globaal van februari, maart en april. Bloeit dan eigenlijk heel mooi in geel. Op dit moment is het een beetje koel. Is die eigenlijk net niet uitgelopen. Ik verwacht dat binnen 2 dagen na de opname dit eigenlijk wel doet. Dus we hebben net pech. Maar in de studio kan ik vast wel eventjes een bloeiend exemplaar laten zien. Cornus Mars wordt zo'n 5 meter hoog. Hij is in Nederland vooral veel aangeplant langs snelwegen. Dus Rijkswaterstaat heeft ze eigenlijk heel mooi staan. Zie je rondom die maanden zie je dan eigenlijk een mooie gele gloed langs de snelweg. Maar in een tuin doet hij het ook schitterend. Ja, en het bloeit dan toch wat heel vroeg, net voor het voorjaar. Ook wel lekker dat voorjaarsgevoel. Ja, het begint een beetje mee. Als het echt begint te bloeien. En geel is ook nog een echte voorjaarskleur. Ook leuk. Je zegt februari bloeien. Is dat een van de eerste bloeiers die opkomen? Ja, er bloeien nu niet zo heel veel. Forsythia is natuurlijk een bekende die nu al begint te bloeien. Er zijn ook een aantal kersensoorten die nu bloeien. Ja, en binnenkort komen eigenlijk alle bolletjes er weer aan. De krokussen, de sneeuwklokjes. Het is wat beperkt, ja, dat klopt helemaal. Ja, maar dat die nu al bloeit, dat vind ik best wel bijzonder. Dat is toch leuk? Ja, en hij geeft ook eigenlijk mooie bessen. Vooral de vogels zijn er gek op. En je zou ze ook kunnen eten, jam van maken. Maar kijk even goed naar de tips, want je moet ze wel eerst koken. Maar het vreemde is, hij bloeit heel vroeg. Maar hij heeft pas heel laat, ergens in de herfst, heeft hij zijn vruchten. Dus waarschijnlijk heeft hij gewoon heel veel tijd nodig om tot de vruchten te komen. Vandaar dat hij zo vroeg bloeit. En kan die in iedere soort grond staan? Ja, dat is eigenlijk een hele makkelijke struik. In het filmpje zei ik het ook al. Rijkswaterstaat heeft ze veel aangeplant. Nou, die doen het, en langs de snelwegen dan. Nou, die doen het alleen maar als het een makkelijke plant is. Ja. Joost, zo'n eerste bloei in de tuin, is dat nou een opmaat om de tuin aan te pakken? Voor de mensen van, nu begint er iets te bloeien, ik heb weer zin in de tuin. Ik zou het altijd gelijk doen natuurlijk. Gelijk actie in die tuin mooi maken. Maar de meeste mensen die krijgen pas iets later de kriebels dan als ze deze zien. Want begin februari. Voor de rest is er eigenlijk nog niet zoveel te doen in de tuin. Als de zon gaat schijnen, dan wil iedereen weer naar buiten. Dat duurt nog even ergens maart. Dan krijg je weer die echte voorjaarsgeuren. Dan begint het weer. En dan rent iedereen weer op naar het tuincentrum. Planten kopen en actie in die tuin. Want tegenwoordig is een tuin en een terras toch eigenlijk een verlengstuk van je woonhuis aan het worden, hè? Klopt helemaal. Mensen hebben heel vaak dan binnen bijvoorbeeld grijze tegels. Buiten komen dan gelijk die grijze tegels terug. Dus dan loopt het eigenlijk helemaal door. Vaak een kwestie van de schuifdeur openzetten. Als je hem hebt, dan zeker ja. Heerlijk. Ik heb er nu al zin in. Leuk. Ja. Tot slot, Ian, heb je nog een mobiliteitsoefening voor ons meegenomen? Jazeker. Ik denk, we hebben net 2 oefeningetjes gezien die je ook al kunt doen. En de derde heeft... Die doe je vanuit de grond, dus het is heel veilig om te gaan zitten. En die heeft een beetje met lenigheid te maken. Het is gewoon een leuke oefening. Hij ziet er misschien een beetje grappig uit, maar hij valt nog niet altijd mee om te doen. Dus laten we maar even gaan kijken. Dat ziet er zo uit. Let's get it funk up on that fun up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolated while you're waiting, so just dance for me. Come on, everybody, get on down, 'cause you know we got to get it wrong. Mary J is in the spot tonight, and I'ma make you feel alright. Ik denk dat dat nog knap tegenvalt als je dat probeert. Probeer het maar eens, want je moet je buikspier, je moet gelijk op blijven zitten. En dat laten ze natuurlijk niet zien, maar heel vaak val je begin heel snel naar achter en dan moet je weer op. Maar dat is niet erg, want het is allemaal extra beweging. En ik hoor jou net zeggen, jij doet opdrukken thuis? Ja. Ik zag die hond heel rustig blijven liggen. Ik denk, als ik opdruk, mijn oefeningen doe, dan wordt mijn hond steeds gek. Die raakt er gewoon niet aan gewend. Dus, maar ik ga gewoon door. Ja. Okay. Maar Ian, kan je die oefening nou zelf ook? Jazeker, ik kan hem. Ja. Wacht, de volgende keer eigenlijk dat jij in het filmpje staat. Nou ja, we kunnen wel samen met Nick het opdrukken. En jij bent ook heel sportief. Dus we kunnen wel eens een keer een workout geven voor de mensen van Peel en Maas. En ik zag iemand ouders die het voordeed, hè? Ja, leuk hè? Ja, zeker. Ja. Nou, we gaan allemaal oefenen thuis. Volgende keer gaan we... de resultaten laten zien. Ja, hier zien in de studio. Nou, daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze uitzending. Bedankt voor jullie bijdrage. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Verstraeten Tuin.